Dat is natuurlijk niet verkeerd. Tevens op maar. Dus die burger weer eens even een lekkere 19 meter neer te zetten. En dat gaat nu ook gebeuren hier bij Tevens Hopma. Zo, 19 meter, 20 meter voor Tevens Hopma zet hij hier neer. Ja, en er komt echt een ontlading van een oerkreet komt eruit bij Tevens Hopma. Zo van, dit had ik even nodig. En dan gooit hij alles er even uit. Maar dit is een verre. Wij zitten er, of ik zit er in ieder geval scheef op. En dan is het vaak verder dan je denkt. 20 meter 13, mag ik een applaus voor Tevens Hopma. Eerste 20 meter sprong hebben we hier te pakken. Komt Bout Koer met een felle aanloop. Zit goed in de stok en krijgt zich al voorbij de door. Ze klimt door, ze klimt door, buiten de boer. Zo fantastisch. Wat een mooie sprong van Bout Koer. Ze schrikt erop van. Ja, ik zag die gezichtsuitdrukking in die stok, Boutje. Dat zag er echt wel mooi uit hoor. Dat had je moeten filmen. Maar ze klom wel door. Ze had ook kunnen denken van ja, ik laat los wat overkomt, maar ik durf niet verder, ik weet het niet. Maar ze klom door, stevig door en ze maakt weer een fantastische sprong met ze mee. 36 is haar persoonlijk record en ze springt. 14 meter 74, bij de Amerika, nieuw persoonlijk record voor Bout Koer. Te winnen met 14 meter 12. De week daarvoor in Winsen, 15 meter 13. Mocht er ook zijn. Hier kijken we eerst naar Wietse Auta, krijgt weer de tijd en lijkt daar nou net iets verder te gaan. Dan gaan we leuk plaatje. Dat is de naam van Rutger Haanstra, maar dat wordt verplaatst. Want Stefan Rauma gaat verder dan de 16-11. Hij had al 16.02, Peter Faber 16.10, Rutger Haanstra eentje verder, 1 centimeter 16.11. Er komt Femke Lispens en gaat weer een stuk verder. Ja, prima gedaan. Houdt de serie zo prima op en gaat weer een stukje verder dan had 13.76.